Welcome, ladies and gentlemen, dames en heren. This is Kreeft of Vissen Lezing. This is de Liefde Lezing voor de maand van juni. Ik wil best wel zeggen bedankt voor de steun, bedankt voor de positive alignment of energy. Dames en heren, het is best wel een maand. En heel veel van jullie, je wordt gewoon gek. Je wordt gek van een ram. Dus sommige van jullie, dat is getrouwd met een ram. Je wordt helemaal gek. Deze ram creëert zoveel chaos voor u en de huwelijk, de relatie. En ik zie dat deze ram, sommige van jullie gaat een scheiding vragen van deze ram. Je hebt genoeg. De stability, er is zoveel instability met deze ram. Sommige van jullie is getrouwd met een ram, dat is van een ander land of een andere cultuur. En je wil stability. En zoals deze persoon komt, één en weer, maar wil geen stability aan jou geven. En de reden waarom is dat deze ram kunnen best wel in een affaire met een weeskal of een waterman. Oké? Sommige van jullie gaat echt scheiden, aanvragen van een ram. Je hebt genoeg nou. Hij heeft de laatste dingen gedaan. Hij heeft zij. En je besloten, nee, ik hou het niet meer uit. Oké? Sommige van jullie gaat op zoek voor stability. En je gaat een ram verlaten. Omdat deze persoon kan dat niet aan jou geven. Dan wanneer we kijken in de huis van vrienden en de huis van de Leo's. Sommige van jullie, dat is in een relatie met een Leo. Je komt achter dat deze Leo, je gaat je gescheiden aanvragen van deze Leo. En de reden is dat je recognize dat het is tijd omdat deze huwelijk, deze situatie gaat niet meer. En Leo is echt over de plaats. En Leo is echt... die is overal met een waterman, met een stier en met een schorpioen. Je besloten een eind te maken. En jullie gaan scheiden aanvragen van een Leo. Oké. Dan als we kijken, sommige van jullie gaat een man ontmoeten. Deze man is echt verliefd op jou. Deze man hou ik voor jou. Dit is een stiermaag of steenbokman. Voor sommige van jullie is iemand die ouder dan jou en die is echt gek op jou. Dan we zien in de huis van mensen dat is in relatie met buitenland mensen of mensen die wonen van een afstand. Sommige van jullie dat is in een relatie met een waterman of een kreeft. Je gaat even achterkomen dat deze persoon zit te daten andere mensen. Oké? Dus ik ken buitenlandse mensen dat je zit om te zien. Hij is in een ander land. Jij bent, maar die zit andere mensen te daten. Dus wees voorzichtig hierin. Oké? Deze persoon ziet andere mensen wanneer zij is geplaatst of is in een ander land. Oké? So some sort of verantwoordelijkheid. Je moet je verantwoordelijkheid even opnemen. En recognize dat deze persoon have ze hand aan meerdere mensen zijn in hij of zijn leven. En je moet niet alle je eieren in één tas even gaan zetten. Deze persoon is ook niet dat gaan doen. Dus dat kom je achter. Verdriet met de stier. Sommige van jullie hebben verdriet met de stier. Sommige van jullie is verliefd op een stier. Maar of een stier is verdriet op jou. Maar er is heel veel verdriet. Oké? En de verdriet komt op met een stier. Vismensen, je wordt verdriet. En het gaat echt affecten de vismensen en de stier. Verdriet voor jullie, oké? De stier is verliefd op jou, maar jij niet op de stier. En dat is heel verdrietig. Sommige van jullie recognize dat je huwelijk of
je samenleven, contract met een leeuw of een stier is nou over. Ik zie dat sommigen van jullie gaat kiezen voor een maakmensen. En je verlaat deze mensen en ga verder met je leven. Oké, it is so. Het is deze mensen. Het is niet de waarde. Oké, laat het. Laat het. Het is niks voor jou. Kies voor de maak. Niks voor jou. Oké, je bent watermensen. Je hoort bij aardemensen. Dan mensen nou recognize de waarheid over een steenbok. Een steenbok gaat even some sort of informatie gaan vertellen over een kreeft en een stier. Ik weet het niet. Is zoals deze kreeft en deze stier hebben some sort of verkeer. En hebben jullie verleiden in een relatie. En mensen nou recognize. En ik zie dat de steenbok recognize Jezus. This is deftig. This is deftig. Ik ga het even vertellen de waarheid. Dat deze twee mensen zitten te spelen. Oké. Dus ik ken van allerlei kanten dat de steenbok echt vertellen. En zegt nee. Maar ik zag de twee 2 weken geleden. Of ik zag die twee mensen samen. Ik zie ze altijd samen. Oké, dat soort of ding. In the house of de tweeling. Ik zie, sommige van jullie gaat echt recognize dat je tweeling is je grootste vijand. En deze tweeling probeert een steenbok te vernijden. Oké, en dat is een stier. Dus deze tweeling hebben twee gezichten. En ik zie dat deze tweeling, whatever de situatie is, mensen gaan even zien dat deze tweeling hebben 2 gezichten. En een steenbok gaat even mensen vertellen dat deze tweeling heeft 2 gezichten. En dat is soms soort of informatie dat komt uit. Mensen gaan nou achterkomen dat een tweeling zat te spelen voor een heel lange tijd. En jullie gaan daar achterkomen. Of jullie zelf gaat recognize dat de tweeling is een slang. De tweeling heeft 2 gezichten, oké? En vertel je iets dat was niet zo. Dat klopt niet. En mensen gaan de waarheid even beter. Oké, zoiets als een tweeling vertel je, oh, dit steenbok is zo niet aardig en die heeft mijn die gedaan en dat gedaan. En dan mensen gaan even zien dat is niet waar. Deze persoon was gewoon verdrietig en zit gewoon leugens te verspreiden. Oké, nou in de thuis van de huwelijk, sommige van jullie komen achter dat je partner een leeuw of een kreeft hebben meerdere mensen, zag meerdere mensen door de tijd van de huwelijk. Jullie vrouw gaat soms of mannen gaat soms wat beslissen even gaan doen, omdat je recognize dat een leeuw en een kreeft, there is some sort of a connection met een leeuw en een kreeft. En als je bent getrouwd met een leeuw of met een kreeft, de geheim is nou boven water gekomen. Mensen recognize hoeveel mensen dat ze hadden gezien in de tijd dat je bent in de huwelijks of de relatie. En heel veel komt even boven water over deze leeuw en kreeft. En een geheim, heel veel geheim dat deze twee had gehouden tegen jou. Dus misschien sommige van jullie is getrouwd met de leeuw, misschien sommige van jullie is getrouwd met de kreeft. Maar je komt achter dat ze zit je te spelen de hele tijd, omdat ze had meerdere mensen dat ze zag in de hele tijd. Conflicts. En ik waarschuw kreeftmensen. Kreeftmensen die gaat op vakantie in de derde week. Ik waarschuw je. Grote conflicts tussen u en je partner. In de algemeen. Op terras. Maar het is in de openbaar. En het is vreselijk. Vreselijk. En het gaat je huwelijk kosten. Vreselijk. Omdat ik zie dat je doet some sort of a ruzie, maar this is jaloezie. En jullie krijgen vreselijk. En het gaat je kosten je huwelijks of je samenleven met deze persoon.
Omdat het is zo in de openbaar gebeurt. Mensen zitten luisteren te horen. Alles vanuit de tapijt even is boven gekomen en alles. Dus ik vrees hiervan. Zo Kreeft mensen die gaat op vakantie in de derde week. Alle je geheim kom uit in de openbaar. Vreselijk, omdat het kan je kosten je huwelijk of je samenleving contract, oké? Kreeft, again, nogmaals, in je huis. Heel veel data en information, de veer van zware. En die gaat even recognize dat je hebt goed mens goed kunnen spelen. En een vis en een stier gaat echt tegen je werken. So Kreeft mensen, dat is in een relatie met een vis en een stier. En deze mensen ga je echt vertellen over heel veel over jou en je relatie en je huwelijk. En het is zoiets als je hebt zoiets als ja, ik ben getrouwd, maar ik ben niet verliefd op deze persoon en ik wil deze persoon eigenlijk. En dat soort van situatie. En de vis en de stier gaat echt vertellen wie je zijn en hoe jij bepaalde dingen in je huwelijk en ik zie verdriet kom op voor sommigen van jullie Kreeft, omdat alles wordt openbaar over je huwelijk, je relatie wordt verteld. Schorpionetje. Schorpionetje, je geheim over een weegschaal is nou uit. Nou, jij bent blij dat de geheim, zoals jullie Schorpionetje was in een relatie met de weegschaal. En de weegschaal geheim is nou even boven water. En je bent blij omdat dan ben je goed op weg naar iemand anders. Het is zoiets als, eindelijk ben ik hiervan af. Omdat het is zoiets als een weegschaal heb gemanipuleerd. Sommige van jullie in een relatie. En heb je verbruik om in some soort van relatie te houden. En ik zie eindelijk, je komt achter het geheim van wat deze weegschaal is. Zoals deze weegschaal heb je gemanipuleerd, gebruiken. Love magic, dat soort dingen. En nu het is either off of mensen recognize dat je was onder een spel. En je wordt losgelaten. En nu zit je echt je special spelletje te spelen. De spelletje of seduction. Dus, dat ben jij, Schorpioen. Dus, fresh licht komt in je relatie. Frisse lucht, frisse mensen. Je bent jezelf. Je bent in je eigen huis nou. De op van bokkel. Seduction. Je voelt je goed. Je ziet meerdere mensen. Je bent uit de huwelijks, uit de logens, uit de love spell. Je bent goed bezig met jezelf. Geniet hiervan. Nou, vismensen, jullie zijn degene dat is pissed off dat jullie geheim is uitgekomen over de affaire met de Leo en de weegschaal. Nou, sommige van jullie vis is getrouwd met de weegschaal. Sommige van jullie getrouwde vissen, dat zag een Leo zit je nou te pesten, te bellen en alles. Je vrouw is nou achtergekomen en jullie vismensen is nou boos. Omdat deze leer je gekost, je huwelijks en je familie. En je bent echt boos. Er is geen vragen hierover. Je bent echt boos. En de beste dingen dat je blokkeert deze persoon van je telefoon, oké? Voor sommige van jullie is een Leo, voor sommige van jullie is iemand anders. Blokkeer de mens van je telefoon, vis, je bent daarvan af, oké? Dus, heel veel mensen is op zoek naar long-term stability in zijn leven met zijn partner. Ik zie dat dat komt niet op als je bent in een relatie met een ram. Dan in de huis van vrienden, sommige van jullie
have some kennis, dat is een oude stier, maag of stenbock. En ik zie dat deze persoon hou echt voor jou. Licht is nou verschijnt over buitenlandse mensen. Iemand dat je zag, iemand dat je hebt ontmoeten in het buitenland, maar deze persoon ziet meer de mensen. Dat is zoiets als je bent verliefd geworden op deze mensen, maar je gaat even achterkomen dat, hey, deze mensen is zoiets als een gigolo. Je weet je, die is overal op zoek naar iemand. Met de stier, ik zie dat de stier is echt gek op sommige van jullie, dus dat is goed. Some sort of a beslissing. Sommige van jullie die samen wonen gaat zo een beslissing maken als je blijft in een relatie of niet. Heel veel van jullie nou zie wie een steenbok is. En ik zie dat het is niet slecht. Ik zie dat sommige van jullie een steenbokman is echt gek op jou. Dan de huizen van vrienden en kennissen. Sommige van jullie gaat recognize dat een tweeling uit twee gezichten en een tweeling geheim is nou boven water gekomen. Dat creëert heel veel conflicts, omdat mensen recognize dat een tweeling is echt een slang. Nou, deze tweeling, sommige van jullie kunnen in een relatie of had een relatie met deze tweeling. En deze tweeling heb je verteld dingen dat was niet waar. De geheim van je huwelijks of je partner, mensen dat is getrouwd of samenwonen, some soort of geheim dat je partner heeft gehouden, komt even boven water. Het affect Kreeft mensen, het affect Schorpioen mensen en het affect de vismensen. En het kost je huwelijk voor sommige van jullie, especially de Kreeft. Het gaat je huwelijk kosten dat mensen recognize wat jullie Kreeft heeft gedaan. Conflicts, en dit is openbaar conflicts. Dus u en je partner krijgen ruzie in de openbaar. En dit is devastated. Dit is niet goed. Dit is echt niet goed. Kreeft mensen, heel veel informatie komt uit over u en je huwelijk en je relatie. Dat was dat je wil en het gehoopt zal niet boven water komen. Schorpionetje, ik zie dat jullie zijn blij met je relatie. Je geniet daarvan. Is de alleenstandig mensen, jij bent blij. Jij kan andere mensen zien. Je hebt niemand om jou even een stop te zetten op wie zie je en wie niet. Dus heel veel van jullie zijn blij daarom. En de House of Karma, heel veel van jullie zit in karmatic relatie. Echt karmatic relatie. En especially vismensen, je zit in heel veel karmatic relatie. Relaties zijn karma, maar deze zijn echte erfelijke karmatic relatie. Dus wees voorzichtig daarop. Dames en heren, liefde is niet makkelijk. En als je bent in een relatie, het is geven en nemen. Het is 50%. Als je bent in een relatie en jij bent degene dat is altijd aan het geven. Het is een inbalance relatie. Relatie is gebaseerd op 50%. Als je partner geeft 5% en jij geeft 95%, dat is een ongezond relatie. Dat betekent dat de relatie is even out of balance. Oké, liefde is niet iets wat één geeft meer. Nee, je geeft allerlei gelijk even aan. Oké, ik hou van jullie. En weet je, ik zeg dit tegen een andere groep. Als je bent in een relatie met iemand en is verloof voor 5 jaar of meer en de relatie, je bent niet getrouwd of je wordt nooit trouw in de leeftijd van de 5 jaar, eind de relatie, omdat die persoon heeft geen interesse om te gaan trouwen, oké? Want als je houdt van iemand en je wil gaan trouwen met iemand, dan het maakt niet uit wanneer ga je trouwen. Wat wacht je op? Als je bent verliefd voor 5 jaar en het is zoiets als ja, volgende jaar. Dan vergeet het, dames en heren. Niet iedereen moet gaan trouwen, oké? Ik hou van jullie. Ik ga namaste.